Maar zuster Monique, ja, u staat toch echt wel ook een beetje in het middelpunt vandaag. Als nou ja, velen van ons kennen u als de vertegenwoordiging van de Zusters van de Liefde. Maar dat is voor de Kuikse mensen ook, bent u ook wel de belichaming van de Zusters van de Liefde. En dat staat vandaag centraal bij het ja, onthullen van het luidklokje, maar eigenlijk het terugbrengen van de luidklok. Ik ga dadelijk voordragen het ondermans werk. Want ja, Theo, ik weet niet precies, het is echt al een hele tijd geleden, misschien al wel 2 jaar geleden denk ik, dat jij mij een mailtje stuurde met een onverwachte boodschap en zei ja, de kerk van Vianen is verkocht. Dat betekent dat onder andere de klok eruit terugkomt en daar ligt een bruikleenovereenkomst onder. Bruikleenovereenkomst die de gemeente Kuik had met de parochie voor het gebruik van het klokje om te luiden in Vianen. Met de vraag wat doen we ermee? En ik had eigenlijk al meteen zoiets. Ik denk, wat is het eigenlijk voor klokje? Hè? Waar komt het vandaan? Wat is de geschiedenis? Nou, toen wist jij mij volgens mij al te vertellen dat die van het oude klooster uit het centrum was. En toen dacht ik, ja, dan moeten we daar dus mee. Want dat is erfgoed, cultureel erfgoed, maar hoort ook bij de gemeente Kuik, zullen we dadelijk zien. Dus ik wilde hem heel graag terugbrengen ergens in het centrum op een geschikte plek. Nou, dus daar zijn we wel even naar op zoek geweest. Nou ja, en ik zie er heel erg naar uit om hem dadelijk te laten onthullen en terug te brengen in het centrum van Kuik. Een belangrijk object van onze geschiedenis. Theo, mag ik jou vragen om nog een paar woorden tot ons te richten? Ik heb niet zoveel data als de wethouder. Ger zal dit boek zeker herkennen. Dat komt uit de kluis van de parochie. Dat is het dagboek van mijn voorgangers. Deze begint in 1784. En ik had gehoopt om daar iets over het klokje terug te vinden. Maar tot om inderdaad een verhaaltje te kunnen houden. Dat is de wethouder bedacht. Ik kan daar dus helemaal niets over terugvinden over het klokje. Er staat over dat klokje echt werkelijk totaal niets in de dagboeken van de pastoor, van mijn voorgangers. Het enige waar regelmatig naar verwezen wordt is of een liefdesgesticht of het klooster van de zusters. Die hebben een zeer prominente rol, die komen zeer regelmatig terug in de dagboeken van mijn voorgangers. Dat begint dan op bladzijde 2. Als er letterlijk helemaal voorgaan naar de inhoudsopgave, is volgens mij de derde alinea dat er verwezen wordt naar inderdaad de schuurkerk in de Molenstraat, waarnaast het liefdesgesticht staat. Het is pas in de oorlog dat uitgebreid over het liefdesgesticht geschreven wordt. Want dat is het moment dat de pastorie bij ons leeg werd gemaakt, dichtgetimmerd werd en de meeste geestelijke gingen verblijven bij de zusters in het klooster om daar in ieder geval uit de huurlinie te zijn en beveiligd te kunnen zijn. En het enige wat er dan ook staat is dat het klooster flink beschadigd is geraakt, dat de zusters er eigenlijk niet meer konden wonen, dat zij uiteindelijk nog wel uitgebreid hun 100 jaar bestaan hebben gevierd hier in Kuik. Wat de zusters niet wilden, maar de gemeenschap wel. Laat al zien hoe belangrijk die plek is geweest en wat de zusters voor Kuik hebben betekend. En dan komt pas rond 1957, 56 het hele verhaal over de bouw van Portacelli en uiteindelijk de verkoop via de stichting van het liefdesgesticht en het klooster daar aan de gemeente. De zusters hebben onnoemelijk veel betekend. En dat klokje, velen zullen er denk ik straks aan voorbij gaan lopen. Maar voor degenen die het weten, is het een symbool van heel veel goeds, heel veel zorg, heel veel aandacht voor onze omgeving. En er is zelfs een hele periode geweest dat het klooster een eigen rector heeft gehad. Ja, ja. Dus naast de pastoris van de parochie was er een aparte rector voor het klooster, het ziekenhuis. Ja. Ja. Dus dan waren dagelijks de diensten.
En de zusters zullen hun dagelijks gebed een aantal keren gehad hebben. Of het klokje dan altijd geluid heeft, wat ik weet niet. Maar waarschijnlijk wel. Iedere paar uur klonk het klokje van gehoorzaamheid, zo maar te zijn. Ja. Maar misschien een paar geluid toen ik geboren werd. Dan had ik echt in dat klooster ben ik. En dat weten we wel, hij is specifiek opgeschreven. Gaat u aan? Ja, kom maar. Ja. Kijk er eens.